Fake news in tijden van corona. Vandaag aarzel ik. Ik aarzel om ook nog eens mijn mening te geven. Mijn mening over corona, vaccins, fake news. En ik heb al zeker geen zin om te schreeuwen over wie liegt, wie bedriegt en wie faalt. Maar ik merk wel dat er mensen zijn die het soms moeilijk vinden om te onderscheiden welke boodschappen betrouwbaar zijn en welke niet. En daarom wil ik getuigen. Ik ben videorealisator voor wetenschappers. Ik ben wetenschapper. En zo kom ik in contact met de wereld van de media en de wereld van de wetenschappen. En ik heb ook in mijn leven de kans gehad om in contact te komen met politici en hun medewerkers. Daarom wil ik getuigen. Ik wil niet overtuigen. En ik wil al zeker geen vriendschappen op de helling zetten. De wereld van de wetenschap is voor mij een wereld met een zeer grote integriteit. Wat kenmerkt wetenschappers? Ze zijn enorm gefocust op een onderzoeksdomein en ze hebben enorm veel werk. Als je met leugens en bedrog groot fortuin wil maken, dan is dit niet het juiste domein. Daar vind je niet het grote kapitaal. En als je bijvoorbeeld als sterrenkundige ontdekkingen wil doen, wat toch de bedoeling is, en je hangt bijvoorbeeld een opinie aan dat de aarde plat is, dan saboteert dat alleen je werk. Wat drijft een wetenschapper? Dat is nieuwsgierigheid, de wereld willen verbeteren. Dat valt mij op. En dat is ook nodig als je goed wil functioneren. Op sociale media lees ik wel eens dat statistieken en data in vraag worden gesteld. Leugens, bedriegers, lees ik wel eens in grote letters. Wat is mijn opinie hierover? Naar mijn aanvoelen zijn getallen in België zeer betrouwbaar. Alleen moet je weten wat er precies gemeten wordt. Trump had het vaak over mainstream media en over fake news. Hij gebruikte heel bewust een bepaalde strategie. Als je een leugen wil verkondigen aan de pers, en de pers legt die bloot, dan kom je in een defensieve rol. Maar wat deed hij? Hij viel de media aan en verweet de media dat het leugenaars waren. Zo kwam de media in een defensieve rol terecht. De media worden vaak verweten dat ze allemaal samenspannen. Wat is mijn aanvoelen? Voor mij, media, dat zijn verschillende organisaties van mensen. Het zijn verschillende organisaties, bedrijven die omzetcijfers moeten halen, bedrijven die winstcijfers moeten maken. Het zijn concurrenten en de concurrentie is zeer groot. Een journaal, een krant, dat is mensenwerk. Het management zorgt voor de cijfers, een journalist brengt een verhaal dat een publiek vindt. Ik zie vooral heel veel mensen die elke dag hard werken om een product af te leveren dat technisch in orde is en dat ook inhoudelijk sterk staat. Loopt alles dan perfect? Natuurlijk niet. Bij de media is de verleiding groot om te overdrijven, om het nieuws te spectaculair te maken. Anderzijds hecht de media ook te veel belang aan de scoop, aan wie het eerst het nieuws brengt. Wij als nieuwsconsumenten zijn daar niet zo in geïnteresseerd wie echt het eerst is. We willen het nieuws wel graag vlot, maar we willen het ook degelijk. Vanwege die degelijkheid raadplegen journalisten dan ook heel graag wetenschappers, zowel voor data als voor feiten. Ik zie bij journalisten en wetenschappers een gevoel van ontgoocheling, van machteloosheid, wanneer ze verweten wordt dat ze fake news brengen. Maar anderzijds kan ik die verwijten ook wel een plaats geven. Sommigen onder ons staan onder een immense druk. De maatregelen van de verschillende overheden brengen verandering in ons leven. En we zijn allemaal mensen. En mensen hebben het moeilijk met verandering. Als je een bedrijf wil reorganiseren, zijn er altijd wel mensen die zeggen, joepie, iets nieuw. Maar er zijn ook mensen die het moeilijk hebben. Als je een reorganisatie niet goed aanpakt, dan heb je gegarandeerd mensen die boos zijn en in verzet gaan. Dat zijn ook uitingen van een rouwproces. Een rouwproces treedt namelijk niet alleen op bij een overlijden, maar ook wanneer je iets geliefd of iets vertrouwd moet laten gaan. Sommige mensen sturen allerlei verwijten naar politici. Sommigen verwijten ze zelfs dat ze een pandemie verzinnen om zo aan stemmen te geraken. Wat is mijn gevoel? Voor mij is een politicus iemand die met heel veel projecten bezig is. Sommige projecten halen de media, andere
halen nooit de krantenkoppen. Ik heb ook het gevoel dat de meeste politici heel hard werken. Want de concurrentie is bikkelhard, zowel binnen de partij als buiten de partij. Elke politicus wordt ook beoordeeld, direct of indirect, door de kiezer. Dus ook wij spelen hierbij een rol. Wat verwachten wij van een politicus? Wij verwachten van een politicus dat hij leadership toont en dat hij samenwerkt, constructief samenwerkt. Wat is de verleiding van een politicus? De verleiding van een politicus is om te behagen en om te scoren. Wat is moeilijk bij een politicus? Dat is onpopulaire maatregelen nemen, ook al zijn ze een blijk van leadership. En wat is ook het gevaar? Dat is dat politici goede voorstellen gaan blokkeren omdat ze van concurrenten afkomstig zijn. Zijn er nu veel goede politici? Zijn er weinig goede politici? Ik ga mij daar niet over uitspreken. Maar het idee dat een pandemie verzonnen wordt door een politicus om zo meer stemmen te halen, dat lijkt mij toch heel onwaarschijnlijk. Sommige mensen beweren dat er wereldwijde complotten in het spel zijn. Ik heb daar de volgende bedenkingen bij. We zijn een samenleving van mensen. Wij zijn primaten. Wij zijn wezens met elk een eigen wil, een sterke wil. Een gewone organisatie opzetten is al dikwijls heel moeilijk. Een wereldwijd complot opzetten, dat lijkt mij aardsmoeilijk. In maart 2020 begonnen mensen opeens massaal wereldwijd toiletpapier te hamsteren. Was er hier sprake van een wereldwijd complot? Nee. Er spelen ook andere processen een rol. Als je een machine wil bouwen, moet je ervoor zorgen dat elk onderdeel afgestemd werkt. Dat is niet makkelijk. Maar een machine saboteren, dat is makkelijk. Dat kan soms met een klein beetje zand of met een kleine steen. Als je een organisatie van mensen of een samenleving wil saboteren, dan is er niet veel nodig. In De Perfecte Storm, een aflevering van Pano op 1, dat was in oktober 2020, kon je een telefoongesprek horen. We hoorden mensen die zich bezighielden met het verzinnen en verspreiden van nepnieuws. In dat gesprek konden we heel concreet horen hoe ze beweerden dat het verzinsel dat 5G corona veroorzaakt, voor hen ondertussen al lang passé was. Zij waren ondertussen al op zoek naar nieuw nepnieuws. Er zijn dus heel sterke aanwijzingen dat er mensen zijn die zich bezighouden met het verzinnen en verspreiden van roddels om zo ruzie te stoken in onze samenleving. Ik ga afsluiten met een bewering die ik onlangs gehoord heb. Kennis is macht, maar weten wat je niet weet, dat is wijsheid.